Paashaas, u gaat vandaag lekker hier door Gennep heen lopen. Hij praat niet. Nee, hij is een beetje verlegen voor de camera. Dus wat dat betreft, daarom loop ik even mee. Dan kan ik hem introduceren bij de mensen, snap je? Ja. Oké. U bent van ver gekomen, Paashaas. Oh ja hoor, hij is van heel ver gekomen. Een lange wandeling gemaakt. Hij huppelt nogal. Hij huppelt graag door de weides en door de velden heen, ja. Okay. Dus dat schiet hij wel heel snel op, ja. Oké. Geen jagers tegengekomen, of... Nee, is hij weggedoken. Heeft hij, ja. Daar is hij aan ontsnapt, zullen we maar zeggen dan. En nou gaat u paaseitjes uitdelen? Ja, Paashaas vindt het heel erg leuk om hier nu door Gennep te wandelen. En de toeristen, maar ook gewoon de Gennepse kindertjes even een lekker eitje te bezorgen. Het is mooi weer, dus we maken nu een gezellige wandeling aan Paashaas. Ja. En dan gaan we leuk de kindertjes verblijden, zullen we maar zeggen dan. Ja.